Ja nee, dis laat aan. Jacco en Valentino in die kamer. Net bezig om te chill. Jacco zit gemakkelijk voelend in zijn oor. Praat met zijn meisje, die gesprek gaan voort. Valentino leert terug, voeten op die bed. Zee hij is nog wakker, maar zijn oor raakt net zwaarder. Die kamer is rustig, alles voelt recht. Jacco gaat voor iets wat zijn meisje zee. Valentino probeert luisteren, maar hij verloor die strijd. Voor hij dit beseffen, zij weg naar droomlandse tijd. Valentino slaap, slaap, slaap zo diep. Terwijl Jacco nog zit en zijn gesprek geniet. Alles is stil tot die volgende deel. Want Jacco heeft een plan wat niemand kon voorspellen. Die oproep is voorbij, Jacco kijkt er rond. Hij ziet van Valentino en hij maakt niet een geluid. Niet toegrip bij die speaker, druk die volume hoog. En die muziek bars uit soos donder weer wat loe. Valentino spring op, amper van die bed. Kijk links, kijk rechts, nog af door mekaar in sy kop. Jacco lag so hard, hy kan skaars as hem kry. Waar we willen voor nou sê my broer, hoekom doen jy my so? Valentino slaap, slaap, slaap so diep. Tot Jacco se muziek deur die kamer skiet. Nou lag hulle saam oor die hele storie en dis die soort herinnering wat altyd by jou leef. Jacco en Valentino net twee maats wat chill maak. Memories in die kamer sonder enige skill. Van geselsies tot muziek wat die stilte laat val. Dis die klein oomblikke wat die beste is van allemaal.